De politie houdt op dit stuit een grote controle op de Aarsluitdijk. Het doel is de aanpak van het zogenaamde mobiel banditisme. Daarbij wordt de Aarsluitdijk gebruikt als aan- en afveerroute door criminelen. En dan gaat het bijgelijks om drugshandel en wenninginbrekkers. En voor u op de Aarsluitdijk zit justitieverslagjouwer Auke Zelderust. Auke, West is het ook correct? Ik sta hier nu bij Hotel Zurg. Dat is bij de Aarsluitdijk, het begin van de Aarsluitdijk. Maar de politie die zit op meer plekken hier. Ik onder de een aan de andere kant van de Aarsluitdijk. Bij de dik Enkhuizen-Lelystad, bij de dik Haas-Bolzert en ik bij Greens. Staan er politiemensen binnen paraat om crimineel, mobiel banditisme, zoals ze dat nemen, op te sporen. Dat betekent criminelen die in het hele land actief binnen. Inbrekkers, dieven, oplichters, die ze al op de korrel hebben en die ze nou dus pakken willen. En hoe pikken ze eruit? Er is een speciaal systeem voor, een automaat, een camera die de kentekens registreert en voortdurend terughoudt of het doogt of net. Of het kenteken voorkomt in het justitieel register. Maar ze hebben ook andere manieren om deze jongens op te pakken en op te sporen. Zo vertelde de groepschef van de media om mij. Natuurlijk zijn er motorrijders aan de kant die opleid zijn om mensen eruit te halen die verdacht binnen. Hele grote auto's, jonge jongens. En bepaalde types die in grote auto's rijden, in verdachte auto's, die gaan aan de kant. En die auto's worden helemaal gecontroleerd? Ja, die wordt helemaal op een kop zetten, wordt helemaal gecontroleerd. Alles wat erin zit, willen we graag weten. En helemaal wat pakt? Ja, we hebben de tweede auto die we aan de kant zetten, een belastingsschuld van €21.000. Dus dat is in ieder geval al een mooi begin. En Auke, komen er meer van zulke grote controles? Ja, er komen volle meer. Om deze controle werken hier 40 politiemensen mee. Er komen van 1 oktober al in Friesland nog 8 van dit soort grote controles. Waar die houden worden, dat houdt de politie leven nog even geheim. Want de criminelen, die liggen natuurlijk echt net te sliepen. Tegen dank, Auke Zelderust.